Herman, jij wordt gefeliciteerd. Wij weten dat het boek eerst zou heten Mijn fluit is lang, maar tenslotte heb je toch voor de non-fictie gekozen. Is het boek autobiografisch? Het boek is totaal onautobiografisch en ik wou even toch zeggen tegen de mensen dat ik normaal gezien iets vroeger in het programma zat, maar ik was bezig met die bassiste van Minsk of te Beffen. En de uitslag verrast me zeer. Ik had gedacht dat die voor Stieg Larsson ging geweest zijn, maar die weigerde om zijn medaille op te halen. En Mijn haar is lang heeft maar één week in de top 10 gestaan van Humo, heeft geen recensies gekregen en heeft zeer slecht verkocht. Mijn uitgever had nog 1500 exemplaren voor de slecht. Ik heb die zelf opgekocht en ik wou die vanavond uitdelen, maar 1500 is te veel. Daarom heb ik er 5 bij die ik graag aan het publiek zou geven. En wie graag een boek zou hebben, mag nu zijn hand opsteken. Ja, waar zijn die handjes? Herman, geweldig bedankt.